What this droid does will change how you do movies. With Blockbuster On Demand, this does hit films on a 4.3-inch screen so big, the way you see them will never be the same. Introducing the new Droid X, preloaded with Blockbuster, the next generation. Et surtout le navigateur, c'est quand même assez bluffant. Et le clavier est vachement l'air, ouais. Beaucoup plus que sur un Android, et au moins autant que sur un iPhone. iPhone, exactement. Ouais. Ouais, une petite animation sympathique aussi. En fait, c'est très marrant parce que les animations. Hello, I'm Sean from A&B Motors. Thanks for coming by in person. Oh, it's my pleasure. Well, I've got something for clients who are too busy to visit the showroom. This is the new 2011 D300. Wow, it's so realistic in 3D. Can I see other models? Sure. Take your time. We've got cars in various styles and sizes. I like this one. It's got a great design. Oh, that's a great choice. I'll draw up the contract then. 3D. It's better for real.
heeft gisteravond de Samsung Galaxy S2 gepresenteerd, de opvolger van de Galaxy 1. Logische naam. Hij is snel, 1 GHz processor, dual core. En de grootste verandering is eigenlijk het 4.3 inch scherm, die kraakhelder is. Het ziet er gewoon goed uit, minuutjes werken snel. Ze hebben nu 4 speciale hubs gemaakt. De Social Hub, Music Hub, Readers Hub en Game Hub. Als je zo naar het menu kijkt, het doet eigenlijk wel een beetje denken aan Windows Mobile Phone 7. Die blokjes, dat lijkt er wel een beetje op. Het werkt in ieder geval heel soepel en snel. En ook qua applicaties mogen we hier weer veel van verwachten. Qua vormgeving ziet hij er weer zeer strak uit. Achterkant is een beetje ribbelachtig, waardoor hij lekker in de hand ligt. Hij heeft een 8 megapixel camera. Foto's moeten we nog bekijken, hoe die zijn. Dat gaan we zien in de volledige review. Maar we hebben goede verwachtingen van. Het team is dat hij nu in 1080 meters HD kan filmen. En dit filmpje is nu, wat wij omdraaien, met de Samsung Galaxy S2 gemaakt. Wanneer die uitkomt is toch een beetje onbekend. Het zal het tweede kwartaal worden van 2011. Maar een exacte maand.